maar wat voor democratie hebben wij dan? Ik heb rode lichtjes bij me, dat zijn fietslampjes en die knipperen zoals de rode lampen die op die grote megamolenreuzen komen. Elke nacht knipperen in ons uitzicht. Willen we niet. Wij willen niet. En wij laten de statenleden zien, als je een uur in dat rode knipperende licht kijkt, hoe vervelend dat is. Daarom hebben we ze op. En andere belangstellenden iedereen recht kunnen doen tot laat in de avond. Sprekers uitnodigen aan tafel, die komen... Ja, met mijn stelling, het is niet... Voor zover het al niet duidelijk was, dat er natuurlijk enorm veel commotie veroorzaakt bij de omwonenden, wat ook heel begrijpelijk is. En daar zullen we als Staten goed over na moeten denken. We hebben goed geluisterd naar deze mensen. Ik vind het heel goed dat ze met zulke grote getalen opkomen zetten. En daar moeten we over na gaan denken. Ik hoor ook mensen zeggen van nou, als er een windpark moet komen, duurzame energie, daar zijn we allemaal voor. We doen het zelf, we zijn ermee bezig. Maar niet op deze manier. Dat is de rode draad in alle verhalen. Niet deze hoogte, niet deze gigaturbines. Dat is wat ik voortdurend van mensen hoor. Nou, het jouwt in ieder geval om dat de bevolking betrokken is bij het besluit wat wij in 2014 nam hebben. En dat ze de grote zorgen over hebben. En er is een politieke werkelijkheid en er is een menselijke werkelijkheid. En ik denk dat we daar maar een gevoel bij zien te krijgen. En we zullen dat politiek vertalen moeten. Nou ja, kijk, er is een gebied aangewezen, Kop-Afsluitdijk, 36 megawatt gezegd. Maar in dat besluit van december 2014 staat niet hoe hoog ze moeten worden. Er staat niet om welke locaties ze moeten komen. En wat er nu gebeurt is dat de enige locaties die meetellen, dat zijn de grondposities van Nuon en van Gooienhouw. Andere locaties worden niet bekeken. Er was ook een plan van Windpark 4 in de tijd, is afgewezen. Dus ja, het moet allemaal gepropt worden in de grondposities van 2 commerciële partijen. En dat betekent dat het alleen maar kan met die gigaturbines. Dus geef ons een stukje meer flexibiliteit, ook in de grondposities, in de ruimtelijke ordening. Laat dat door de provincie zelf bepaald worden in plaats van door Nuon en Gooienhouw. Ik denk dat wij als provincie er goed aan doen dat we deze mensen al jaren voor zo'n belangrijk besluit naar de toekomst staan voor de kop afzetten. Ik laat het samen even nemen. En dat wij daar als politiek dan ook eens voordeel, of in ieder geval de kunstkeper van haar, wat er libbert bij de kop van ons. Nou, ik heb vooropgesteld, de VVD was destijds tegen dit besluit. Juist omdat wij geen voorstander zijn van windenergie op land. Om de redenen die we eigenlijk ook vanavond hebben gehoord. Slagschaduw, gehoorschade, de stress die het bij mensen veroorzaakt. De waardedaling van huis, noem maar op. De verwachtingen van dat het een omslag is op persoon, die ben verskaat. Dat zijn verschillende zaken. Ik had de heer Koers iets 16 jaar dat er een soort van literatuurstudie voldoende wijzen kennen. Dat het mij 3 of 4 maand dan echt voldoende is om daar te zien van wat zijn de effecten daar van. Dan denk ik dat het dan uiteindelijk misschien wel billig kent. Dat je zegt van nou, daar nemen we de tijd heen voor. Dus kijk, ook kleine windturbines maken geluid en hebben slagschaduw. Maar niet in dezelfde orde van grootte als die hele grote dingen. Het is allemaal een kwestie van evenwicht en balans. En het evenwicht en de balans is zoek. Dus ik denk ook als je met de Minskip zou gaan praten. Ik denk dat de provincie verbaasd staat als daar toch zegt, nou we gaan een windpark bouwen. Maar misschien niet voor die 36 megawatt, maar geef dan ook de ruimte voor ruimere grondposities. Ook andere mogelijkheden. En zeg van nou ja, dan leggen we ook een zonnepark aan erbij. Als je die 36 of 42 niet zou halen. Klaas Kielstra is nu iemand, als ons gedeputeerde, die voert nu een besluit uit wat destijds uit vorige college is genomen. Dus je conformeer je hem, het college. We hebben geen keus. We hebben in die zin, we hebben ons neer te leggen bij een besluit wat destijds door een meerderheid in de Staten is genomen. We staan er als Partij van de Arbeid in dat wij dat besluit toen ik mijn naam had. Die 3 secties in Islamar en 36 kop helemaal. Dit college had net de besluitpunten die we al in naam hadden ze uitgevoerd. Daar zullen we een heel scherp naar zien van wat zijn de kaders die mij binnen naar dit gebied.
En daar zullen we ook op acteren. Dus de nut- en noodzaakdiscussie over windmolens die is al lang gepasseerd. Wat we nu moeten gaan beoordelen is die ruimtelijk gezien goed ingepast. Daarbij moet je na gaan kijken van ja, die molens die nu als optie staan, 9 molens met meer dan 200 meter, vinden we het ruimtelijk gezien een goede inpassing. Als onze conclusie is nee, dat is niet zo, ja, dat zou soms kunnen zijn dat wij vragen om uitstel of iets dergelijks. Dat zou kunnen. Ik ben de laatste die het moet vragen, want ik heb ook Friesland voor de Wien gedaan. En daar hebben we ontzettend hard aan gewerkt. En dat was echt een geweldig goed verhaal waar het hele land bij stond te applaudisseren. En deze provincie, toenmalige Provinciale Staten, hebben het ook in de prullenmand gegooid. Dus ik waag me niet meer aan voorspellingen hier. Als wij een proces, als we dat besluit, een proces omgaan en de mensen hebben het gevoel erbij dat we beter naar hen luisteren hebben, dan zou dat een mogelijkheid zijn. Studio als PvdA niet uit. Wij sluiten niks uit.